Ben ik mij weer naar de stembus, een week of 12 weer. Nee, ja, 18 maart, dan maar wel los. Dan maken we weer een nieuwe college, nee, wat is het nog weer? Een nieuwe rie kiezen en vervolgens kiest hij weer een college. We gaan even aan de tafel zitten, een listloeker en een collegelid van de Kaspelen, Thierry Brinkman. Goedemorgen. Goedemorgen. Welkom. Ik zeg even op je site, en daar staat boven, afgelopen jaar mochten we vieren dat we 50 jaar meedraaien in de gemeentepolitiek naar Kaspelen. Ja. FNP al 50 jaar in de gemeente hier? Ja, dat is in 82 is begonnen. We zijn wel een jaar begonnen in 74, 78 en dat we er net in kwamen. Maar dan bestien we wel. Nou, en in 82 is voor het eerst in een setje en zo zijn we langzamerhand gegroeid naar de partij die we nu zijn. Ja. Hoeveel zitten hij nou? We hebben nu 4 zetten. We hebben 4 jaar. We hebben nog een bik gekregen omdat Jacob Hoogimstra die hier wezen besluit op een uur zo te stappen. Maar de weerziet komt natuurlijk geen de wei en alles. Dus 4 zetten, maar de verkiezingen zien we 4 jaar. Ja. En waar reken je nou voor 5? Nou, er zijn zo'n soort partijen binnen dat ik kwam in Achtkast. Dus dat iedereen erop, ja, we zijn 4 6 of dat is net reëel. Ik zou blij was of we een fjouwer hadden met dit geweld al hier om ons heen en we zorgen het wel. Maar de beskieren heet dat ziet de mensen. Ja. Fjouwer hier, ben je nog wethouder? Ja. Dat wie voor het eerst dat je wethouder bent, dat wil toch wel een beetje een wens, hè? Dat we graag hier niet in de rier zitten en toch graag de stapmeisje wel aan de knoppen zitten. Hoe voelt dat? Fjouwer lang? Ja, nou ja, dat wie natuurlijk echt een periode, dat is echt wel net de val. Dat is altijd zo dat ik ergens in kom. Ik weet nog wel dat ik erin kwam. Ik die 16 jaar reedslid was en ik kreeg een picatie. En ik denk, wat is dat en alles? Nou ja, als er wat gebeurt in de gemeente, dan moest het als local burgemeester nemen. Maar mijn vakgangers zijn er goed naartoe in te zetten, want dat gebeurt dan nooit. Nou, eerste picatie en ik hier meteen grote brand is er Husterveen nachts om 2 uur en daar is die alles in lichte laaien. Nou, en zij zei die hele periode is eigenlijk gang. Het wordt nog maar even en wie raakt nu komen met het Tjekse deel. Nou, waar je krijgt de portefeuille personeel en organisatie, dat wie brengt man. Nou, dan de ene collega naar de andere collega voel voort. Dus op een gegeven moment wie ik het enige college let van het heel originele college die het zetten bleef. Mijn zwager verongelukken 2 maanden later is hij die overleed. Dus ja, een heel heftige periode. Maar was steenbeleven. Ja. Steenbeleven, zo kan ik het zo zeggen. Ja. En ik heb enorm van genoten. En zit net alleen maar mooie dingen. Zit ik het trieste ding zitten er wel aan die in mijn meidje. Maar ik ben toch heel blij dat we het stabiel houden kunnen houden. Ja. En ik wil graag bij verder op dezelfde manier. Ja, het zou wel heel mooi zijn. Ik denk wel dat je stabiliteit houdt, maar ik ben nou eigenlijk de enige die die know-how heeft, want het is een leervak. Dat koek al hier wel, maar ja, dit mag je echt leren. En de druk die erop komt, iedereen vindt wat van je. Je zult nooit iedereen het zenden aan. Maar je kan ook een soort bereiken waar je in de oppositie, dan kan je erop en razen waar je wil, dat je nooit vaarlijk krijgt. En dat hebben we wel vaarlijk gekregen. Dus ja, het zou mooi zijn dat er dan een keer voor jou hier bij krijgt. En dat je nou, want je natuurlijk in de oppositie, ja, wie in de Rie, ik wel een toonaangevend type, zeg maar. Ja. Hoe kon je daarmee omgaan toen je wethouder was? Want dan is het natuurlijk een totaal andere rol. Ja, dat is echt heel moeilijk soms. Soms zie ik in die rieden denk van, god, ik hier nou al lang op sporten en alles. En ja, ik kan me wel een soort inhouden maken, want mijn karakter en natuurlijk is woordsk en ja, daarmee bestuurder. En ga ik me zo goed mogelijk gewoon houden en alles. Maar het voelt net altijd mij, nee, want dat is de aard van het beestje. Ja. Maar ja, bestuur is echt compromissen. Ja, maar je had wel leren kent. Dat is te leren dus blijkbaar. Het is te leren, het is blijkbaar wel. Ik zit er nog, dus ik ga geen grote fouten maken en alles. Maar waar je zeggen en waar je denken, daar zit nog wel eens een verschil tussen. Ja. Goed, laten we even in de toekomst. Wat zijn nou de uitdagingen voor Kaspelen bij Jem van Stingen? Nou ja, en wat wil de FNP doen? Het is overal hetzelfde. Het is natuurlijk het wijnen dat een enorm probleem is. We zitten gewoon. We hadden een mooie gemeente, maar de vergunning zo'n vragen hoe lang het wordt, dat is gewoon het grootste probleem. En uw jeugd kan net meer starten. Dus
en het is net meer te betalen. Dus dat is het grootste probleem. Want ik ken genoeg 30 plus die naar bij de mem waaien. Dus alles wordt later. Ze hebben al die 40 jaar dat ze bij de beukerskwalen staan. Dat waaien is op dit stuit en dat had invloed op alles, op de leefbaars. Dat is het grote probleem. Maar wat krijgt er ontwaan? Want ik jerk overal, jerk in t-shirt, Ja. wijn. Maar wat kent de gemeente dan nog zelf ontwaan? Nou, ik kan zeggen wenningsplaats, maar ik denk net zo dat de meesten niet zo binnen van ik word een wenningsplaats. Wat we wel willen, en dan hebben we eerst direct bij was in Stiensgebied en goed, die mantelzwaardige wenning op eigen heem, die hier stekt maar echt voor de jeugd. En dan maar even, en dan is het misschien dan even een neetvatien hier, maar dat je wel, als je heem gaat en alles, dat je gewoon starten kennen als huishouden. Dat je bij de memmer uit kennen, dus gewoon even oorstenken als oors. Want voordat wie wacht je maar op al die vergunning met die vleermoezen en er werd een pingo-ruïne en alles. Dat wordt zo ontiegelijk lang en alles. En nog als wij een invloed haast daarop, want dat zijn al die landelijke regels. Maar die regeljouwing zal versimpelen worden, maar anders redden we dit net. Maar de regeljouwing die komt van de oer hier al. Ja, natuurlijk. Maar daar zitten we als gemeente het heel tijd mee. Maar de dingen die Den Haag dus opleidt, en dan kun je net heel tijd. Maar als wie alles elektrificeren moeten, of alle bouwmateriaal elektrificeren moeten, of wat iedereen ontwarmt, dat kan we niet ontwarmen. Dat zijn al die landelijke zaken. Dus we zijn heel goed afhankelijk van wat een regeer besluit. Want wie ben aan het einde van de rit, maar de uitvierders. Ja, maar had dat dan zo is, hè? Dat de oergitaar bepaald is, die moet de betekenis voor formuleren, dat je een bouwen kennen. Ja. Als dat dan zo is, waarom jerk dan van alle politici van dat het belangrijkste is bouwen, en ze kennen er zelf lokaal niks van verhoren? Nee, nou ja, ik vind wel die lokale regeljouwing, dus bij dat waaien op eigen heem, dat is het is net een ideale oplossing, maar dat zou voor u, om even de tijdelijke neet te doen, dat zou goed wezen. Maar wie zal dit bouwen maken? We beginnen nou de hele tijd met mijn grote 200 in kappen en het is mooi dat we alle hier wennen en dat iedereen roemt, maar die roemt er net. Dat kan net zo zijn dat het ziekenhuis nagaan dat er zo weer waarom komen. Dus is echt waar litser bouwen maken. In Oerisel hebben ze dus ik soort dan inderdaad als de boeren hier zo weengemaakt zijn, dat grijs en groen en dat ze dat combineren. Dus dat moet toch hier ik wel kennen. Ja, en ik vind het echt heel wichtig dat stel je voor dat Soebus Memmen die kennen hem wie wij een tegen Bim. Maar dat is gewoon echt weer van de oude zwaardige kast op oudere leeftijd en alles dat die tegen Bim ben en dat net al je een verzwaringstehuis, dan dat is gewoon de zaal maar redden kast. En dat is dat op een gegeven moment echt weer omruilen kast. Of er een paar keer bijprocessors bij Beppen op het team komt en alles. Dat komt echt te goed de mix in het dorp en alles. En dat is op eigen team wijnen kast. Dat is een gewoon hele mooie oplossing. En dan haast het de zwaar haast u echt tegenbij. Ja. En naast het wijnen, wat ben er meer die speerpunten of uitdagingen? Zoals van nou, dat pak ik in de volgende periode aan. Ik was sowieso het gemeentelijk monumentenbeleid wil ik hier al terugzetten. Daar ga ik al een grote start mee maken. Sociaal beleid, volgens mij hebben we dat heel goed in. Ik had de portefeuille sociaal beleid. Daar hebben we echt. We kregen bijvoorbeeld energietoeslagen en alles. Kregen we 4 ton te min. Had ik zo lang op strien en al dat ik er wel weer binnenhalen ga. Dat we gewoon accuraat krijgen. Dus dat we goed voor de mensen die dat wat minder hadden, dat we daar goed voor zwaar. Ik word de jeugdzorg, daar wil ik echt op inzetten en alles. Meer op de preventie. De heeft Margreet Kalverboer uitnodigen, hè? Dus als die de jeugd in Karspelen. Die weer toen voor een lezing in het provinciehuis. Daar wie toch vrij kritisch, weet ik eigenlijk net. Maar dat de eilander jeugd en de huis nou kom ik eens een buurtje naar Karspelen te zien bij de jeugd. Nou ja, zie hier een onderzoek die volgens mij de eiland layout, maar dat vind ik net representatief, want ik zou maar zeggen elke hoek had zijn eigen zaken. Alleen nog, we zijn heel tijd onder de eenhoorngang. Dus dat ben uit huis geplaatst worden of dat we dan met die huishouding. En we denken meer van hoe kunnen we zaken voorkomen. En dus is allerlei net voorkomen kunnen, maar we moeten volle jaren wijzen. Want deze kosten en het leed wat er in huishouding gebeurt, dat mag je in het voorwijzen. Want het is zo'n ellende. En dat is eigenlijk het zwier om je vaak als je sjoggen wat er gebeurt in huishouding. Daar schrik je heel bot van. En dan is alles te weten, maakt het net gelukkig. En dat dus de preventie, dat in het voor, dat we daar volle meer op inzetten, dat is echt een speerpunt. Ja. Dan moet de bijzondere worden misschien, komen die jaren?
Nou, we gingen natuurlijk hele rare cijfers toen we begonnen. Dat we al die met 4 miljoen. We hadden gelukkig al die oprijden kent en echt nog investeren kent. Want het eerste wat ik eigenlijk dien heb is de bezuiniging op het dorpshuizen en het jeugdwerk en het sociaal-cultureel werk. Hak meteen omdraait en dan had ik nog extra geld in dienen. Want ik vind dus die meenschap op het dorp, dat is zo belangrijk. En dat kost het geen geld, dat levert geld op. En zo maakt men heel grote zaken maar bestaan. Jeugd wordt weer vroeger echt goed, maar die bezuiniging die stiet toen inplant, dat ik toen als raadslid, die kreeg ik altijd vol op het zien. Ik vind het zo belangrijk dat alle banden toegankelijk een dwarshuis in kennen of sociaal-cultureel werk. Dus dat weer een heel belangrijk ding. Ik denk dat we de financiën redelijk op water gaan. Maar zoals ik bij dit, wie weet net wat op ons aankomt natuurlijk uit Den Haag. Wij van die select aan mij circulaires komen dat het net zo baas lijkt. Ja, dan zullen we dan weer. Maar tot nu toe lijkt het goed. Het ravijnjaartje er net voor de door. Nou, als je had 2 jaar hebben we het eigenlijk uitgesteld. Dus het zou eigenlijk dit jaar wijzen. Nou, maar wat kunstgrepen. Maar we hebben vooral ontdekt binnen stabiliteit uit Den Haag. Dat we weten waar we ontdekt binnen. Maar het kan net zo wijzen. Maar de herverdeling van gemeentefonds, dat Kaspelen. De gemeente wie van Nederland die het meest kwaad wordt. En dan denk ik, sociaal-economisch ben we de zwakste gemeente haast van Friesland. En dan krijgt Bloemendaal en Amsterdam en Ljout krijgen een protégeel bij. En een van de eerste gemeenten, die wordt juist kwaad. Ik kan het net uitlezen, wat dat beleid is. Nee, dat is ik net uit te lezen. Nee. Goed. Iets oors nog, wat ik natuurlijk gelezen is misschien. Hoe denk je dat de vrijage van de FNP om landelijk ik te bereiken, en die is meer leren, dat het niet is heel lokaal? Ja, dat weet ik net. Ik kan net in de hol van Meesens zien. Nee, hoe zie je nou er zelf in? Nou ja, zo, ik denk dat de kans wie om erheen te gaan, dan weer het nou, want die discussie wil 30 jaar ondergaan, alle ledenvergaderingen weg. Nou, en dan op een gegeven moment, of het net die in dan weet, of nou mij die in dan hier, misschien, nou, dit weer duidelijk, dit wordt hier nog niet. Nou, dat is ook een antwoord. Nee, dat is ook een antwoord. Dat is duidelijk dat ik geen verlaat van, wie zijn landelijke stad totaal los, meestal is toch als provinciale, zeker gemeentelijke partij, nou, dan ga je een duidelijk antwoord krijgen van de kiezer en dan ga je weer terug. Ja. Ja. Was die nou erachter? Ja, ik sta er wel achter, 100%. Ik voer aan die altijd dan een keer een gezegd wie dat bekend wie. Maar zoals maar alles in het leven, je probeert je wat en de ene keer slaagt het en dan dit is een keer net slagen. Nou ja, klaar, dat is duidelijk. Okay. Is er ook nog, je krijgt nog wat concurrentie op de rechterkant in Kaspelen. De Forum voor Democratie door mij, de BVB door mij en PVV door mij. Ja. Ik denk dat drie partijen zijn die wat kritisch staan, als natuurlijk wat zwak uit, zijn door asielzoekers en meestal van boeten onze landsgrenzen is maar. Hoe zit FNP erin qua opvang? Nou, we hadden 190 Oekraïners hebben opvangen in de verschillende locaties. Met de collega Jelle Boer, maar toch complimenten aan hoe dat dien had. We hadden nog een locatie in Twiesel die het eigenlijk niet opvangen is, maar voor de rest hebben we het eigenlijk al hier in heel dit patjes opdeeld. We hadden nog een trostromlocatie in Boetenpast. Maar meer kan we niet dragen. We hadden geen huisdokters eigenlijk. We hadden de squalen, die had 25% buitenlandse baan. Maar er komt geen geld voor, dus die moet al je doen. Onze maatschappij kan het net meer dragen als we nou echt nog een asielzoekerscentrum krijgen. Daar hebben we de verzending net voor, daar ben we net goed genoeg. Dus dit is het. Dus als ze zeggen van de spreidingswet en alles, van de maatschappij komen, dat kan we niet voorwijzen. Want we kunnen het als maatschappij niet dragen. Het gaat er net om van als een bod raast en ik wil dat net in de achtertuin en alles. Dat zal nooit in je voorwijzen. Maar wie doen het maximum wat we als gemeente, lidse gemeente dwang kennen. En dat is Oekraïne-opvang. Nou ja, de statushouders, daar ben we gewoon verplicht. Dat doen we het net. Dan hebben we gewoon financieel onder curatele gezet door de provincie. Nou, en de partijen die nou het laatst erop, dat is BBB en PVV. Nou, die hadden de kans aan. Nou, we kregen lekker goed de brieven van mevrouw Faber van je moet ze plaatsen en aan dat net doen, dan heb je een probleem. Dus ze kan heel goed razen, maar ze zien de kans en ze gaat er niks van maken. Nee, okay. Hoe zou je de geerwerken straks met al dat soort partijen? Stel dat ze al hier komen. Ja, maar luister, je moet de kiezer accepteren en het is wat het is. Wat ik wel laf vind is
dat hier een poster van Liederwij de Vos staat of Geert Wilders. Dan denk ik van jongens, die komt net in die rieën. Ja, dat ga ik in de krant schrijven. Je bestelt een BMW, je krijgt een Lada. Het ben hele oren meesten. Meesten denken dat ze Liederwij de Vos krijgen, maar dat krijgen ze net. Nee. Dus, en Geert Wilders komt direct net heen. Dan krijg je, hier wordt een man uit Koorsertellen die het net eens fris versteert. Die is voor de FVD, maar de meesten denken dat ze hier horen. Dus kom dan net bij naam en rugnummer en kom dan net gewoon even uit van waar is het best. Maar gewoon op landelijk sentiment. Ik doe het ook zelf. Ga ik altijd in die 20 hier, maar ik verschoel me net achter een landelijk kapstuk. Nee, we hebben bezocht om die van de FVD om die te krijgen, maar die... Ja, die versteet je ook net. Nou, ik ga die in het Nederlands ik het vregen. Maar ik gebruik me net, dus doet er net op de rekening. Nee, hij hier tas zijn, maar even letterlijk een berichtje en daar letten van dat... Het mocht niet. Ze in orenkeuzes maken. Ja, nee, maar dat is het dus. Ik ben hier vrij om te spreken, ik ben wethouder, ik ben lesloeker. Ja. Alleen, ik zeg maar steeds een hele partijprogramma, en dat is ook bij de BBB, dat is ook bij de FVD. Dat is gewoon een standaard landelijk werkje. Daar gaan ze wat bij zat en alles. Het ben gewoon popjes die toonstuurd worden, door Baudet en alles. En door landelijk. En je roept en razen, maar je bent gewoon afhankelijk van landelijk opstuk. Nou, ik ben je vrij om te zeggen en te doen wat ik wil. En zo zitten we zelf een paar in elkaar. Dus ja, dat zal een oren cultuur zijn. Dat die mensen in dat hier komen, dat maar de C weten, maar de FNP bloot FNP. En het Tjebbe bloot Tjebbe. Ja, nou het laatste. Dat is een prachtige daar ben ik wel blij mee. En een mooie afsluiter. Ja. Tjebbe, breng maar tegen dank voor die komst. We moeten de oorronde, want wij skallen richting het Nijs en de reclame. En dat is ook wel even van belang. En de muziek past perfect, Jon. Laaiend vuur. En succes de komende tijd. Dank je wel. En we praten nog eens in. Het is altijd een plezier om je te wijzen. Dank je wel. Mooi, dank je wel.